Eerste pop-up restaurant in Venray. Oerlo krijgt toch nieuw dorpsplein. Het is vandaag 16 januari, dit is het Peel en Maasjournaal. Op de Oude Heerweg in Blitterswijk wordt de laatste tijd te hard gereden. De politie ontvangt steeds vaker klachten van omwonenden nadat de verkeerssituatie is veranderd. Na het verwijderen van de verkeersheuveltjes op de straat merken de bewoners dat de automobilisten hun snelheid behoorlijk hebben opgevoerd. De politie neemt de klachten serieus en gaat de komende dagen op onaangekondigde tijdstippen snelheidscontroles uitvoeren. Snelheidsovertreders ontvangen een bon en de politie wil tevens het rijgedrag in kaart brengen. Venray krijgt voor het eerst een pop-up restaurant. Op dit moment wordt de laatste hand gelegd aan de inrichting voordat het restaurant opengaat. Horecabedrijf Niens uit Maasbree opent tijdelijk een eetgelegenheid in Venray. Niens is een familierestaurant dat al 130 jaar bestaat en sinds 3 jaar door de 4e generatie is overgenomen. En daarmee zijn ook nieuwe ideeën ontstaan. Het is een traditioneel horecabedrijf waarin we nu ook innovatief dingen aan het uitzetten zijn, waaronder dit pop-up restaurant. Ja, en hoe kom je dan zo in Venray terecht? Nou, de doelgroep is breed te noemen. We hebben van allerlei facetten waardoor veel doelgroepen aanspreken. We merken Venray is bereid om ook naar Maasbree te komen. En dat kan dan door een traditionele advertentie te plaatsen, maar ook door een pop-up neer te zetten, zodat de gast het dan kan proeven. Maar voor een tijdelijk restaurant was natuurlijk ook een locatie nodig. Niens heeft gekozen voor het winkelpand dat te huur staat aan de Raadhuisstraat. Dus we zochten een horecapand, niet te ver weg van het centrum. Nou, dat hebben we hier gevonden. Dus op loopafstand van het centrum, het heeft een eigen parkeerplaats. Je hebt een lege ruimte. Dan moet je gaan zoeken hoe gaan we dat inrichten. Nou, we hebben zelf het een en ander waar we dat mee kunnen doen. Verder werken we met partners die dat voor ons aanvullen. Zowel het interieur wordt er een partner verzorgd, de bar, de aankleding, schilderijen, licht, noem maar op. Het tijdelijke restaurant zal geopend zijn vanaf woensdag 22 januari tot en met 2 februari. Een korte periode van 12 dagen waar bewust voor gekozen is. Dat is natuurlijk maar een hele korte duur. Het is een publiciteitsstunt enerzijds. En anderzijds ben je verplicht met een horecavergunning te hebben om een restaurant te openen. Als je dat 12 dagen doet, ben je vergunningsvrij. Er is een artikel in de Drank- en Horecawet die voorschrijft dat je 12 dagen alcohol mag schenken zonder vergunning. In de pop-up versie van Niens wordt een menu geserveerd dat vergelijkbaar is met het restaurant van Maasbree. De tijdelijke eetgelegenheid gaat aanstaande woensdag open. Het noordelijke deel van de huidige Blakterweg verdwijnt. Dit gebeurt na een grenscorrectie waarbij ook het laatste deel van bedrijventerrein De Blakt bij Oostrum gaat horen. Een deel van de weg wordt industrieterrein. Een nieuwe weg die om het terrein loopt gaat Marconistraat heten. Het besluit om het hele bedrijventerrein in 1 dorp onder te brengen heeft het college al in 2009 genomen. Hiermee hebben alle bedrijven op het terrein dezelfde postcode. Oerlo krijgt toch een nieuw dorpsplein. Door het faillissement van uitvoerder Hagens Vastgoed van afgelopen najaar dreigde het hele plan niet door te gaan. Maar Maassen Projecten heeft de uitvoering overgenomen en gaat al snel aan de slag. Maassen was al betrokken bij het project, maar is nu hoofdaannemer. Dit betekent echter niet dat het plan weer wordt gewijzigd. Nee, helemaal geen verandering in het plan. Het is gewoon het plan zoals het er lag. Dus waar we over gesproken hadden met de Dorpsraad, wat het dorp ook wil. We gaan het nog verder uitwerken met het dorp ook dan, om nog wat leuke verfraaien toe te passen of toe te voegen. Het gaat allemaal op korte termijn gebeuren. Voor 1 april start het en voor 1 januari aanstaande moet het allemaal klaar zijn. Naast de aanleg van het plein worden er in samenwerking met Wonen Limburg ook woningen gebouwd. Het totale project bestaat uit 3 fasen. De eerste fase, en dat is met name het pleintje zeg maar aan de straat tegenover de kerk, dat staat nu voor 1 januari helemaal in de planning. Dat moet ook klaar zijn, dat hebben we afgesproken. Fase 2 en 3, die gebeuren de komende jaren, maar het hangt wel af van de verkoop van woningen. Dus als er geen woningen verkocht zijn, dan wordt er nog niet gebouwd. Maar ja, dat ligt nog een beetje uit het zicht. Het belangrijkste is nu dat het plein gerealiseerd wordt met de woningen die eraan liggen. Natuurlijk komt er ook een naam voor het nieuwe stukje Oerlo. Het plein gaat Hofplein heten.
Tot zover dit Pil en Maas journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. 1 uur later, om 7 uur, is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af tot 5 graden. Morgen overdag is het half tot zwaar bewolkt en overwegend droog. Er zijn opklaringen en zonnige perioden. Het wordt vrij zacht weer met een temperatuur van 10 graden. Ik wens u een hele fijne avond en heel graag tot morgen.